Ja, met heel veel plezier. Een mooie koers. Drie dames van ons vooruit. Eigenlijk zoals iedereen wel verwacht had, maar ja, je moet dat toch maar even gebeuren. Ja, mooie koers, verdiende winnares. Alhoewel die andere twee ook goede kansen hadden en hadden kunnen winnen. En ik heb een mooie koers gezien en ik denk iedereen die het ook heeft gezien natuurlijk ook. Ja, wat waren de afspraken? Ja, afspraken maken met zoveel goede dames is natuurlijk heel lastig. Je kunt heel moeilijk op voorhand zeggen dat de een dit niet mag of de ander dat niet. We zitten wel wat duidelijker op één lijn. We hebben sinds vorig jaar wel iets hardere afspraken gemaakt. En dat is dat je zeker in het begin niet met iemand anders in het wiel achter een landgenoot aanrijdt. En dat gebeurt ook niet in de was van. Maar goed, dat was vandaag ook niet in de orde. Bij de dames twee eigenlijk verrassingen. Eentje positief, Worst, die tweede wordt. Verraste mij enigszins, hoe voor jou ook? Ja, wel enigszins verrast. Ze was natuurlijk wel aan de betere hand. Hè. Ze heeft wel gesukkeld. Ze was niet super, super dit seizoen, maar vandaag was ze echt heel sterk. En als ze dat laatste valpartijtje niet maakt, dan moet ik het nog maar zien. Ja. Ja. En één verrassing de andere kant op met Alvarado. Ja. Zag jij dat aankomen? Nee, vorige week was ze supergoed. Ik heb van de week natuurlijk op contact met haar gehad. Het zag er allemaal goed uit. Ja, ze valt natuurlijk al in de eerste bocht. Dan loop je achter de feiten aan. Het is altijd heel koud na de finish. Ze was echt een beetje onderkoeld. Dus het was gewoon niet jouw dag. Ja, gewoon de vorm van de dag die ontbrak. Ja, het is natuurlijk ook wel een heel specifiek parcours. Het was heel koud. En ze lag natuurlijk de eerste bocht al op de grond. Ze klaagde over koude handen. Ja, dat is gewoon niet fijn. En ze zat nooit lekker in de koers. Tot slot, hoe is het met de knie? Of de enkel moet ik zeggen? Ja, mijn enkel, ja. Ja, ik heb er geen pijn aan, maar heel lekker is het nog niet. Ik zal nog wel even moeten afzien. Ja, gelukkig hoef jij niet door het zand. Nee, dat scheelt. Ja. Dankjewel.